Goeiejoen iedereen en van harte welkom bij deze speciale Janne over de energietransitie in Dantubediel. We zitten hier in de Rietzeel in Damwart en we heten je al je van harte welkom bij deze live-uitsturing via de digitale kanalen van de gemeente. Een bijzondere bijeenkomst doen. Het is een beetje een speciale bijeenkomst van Scowers On. Het initiatief van de gemeente om de inwoners op te zieken of de inwoners uit te nodigen. Joen doen we dat wat oors. Dat hebben we een heel tierlien ekkers even die toegeeft over wijnen. Joen hebben we het over dwarsmus. En dat doen we digitaal. Dus we zitten hier in de studio met fjouwer meesken. En we gaan een leuke Janne met elkaar. Daar rekken we dan maar op. Het thema van de Janne dat is op naar een duurzaam Dantubediel, de energietransitie. Mijn naam is Hilke-Jan Ellens, ik zal de Janne presenteren en bij mij aan tafel zit wethouder Gerben Wiersma, welkom. Verder aan tafel Jacob Klaas Star, van harte welkom. En Sander Elverdink, welkom. Straks even wat meer, dus ik de man even wat verder introduceren. Maar eerst even, wil ik even zeggen dat het ontzettend leuk is dat je hem al je meisjoggen op dit kanaal. De meesten van RTV NOF die verzwaaien deze digitale uitsturing en dat is natuurlijk fantastisch. De digitale bewennersjanne organiseert over het thema energietransitie. De energietransitie die bestaat uit verschillende, maar met elkaar verbonden onderwerpen. En voor Janne behandelen we de treien, de regionale energiestrategie, kwart wij ik wil de rest. Het zonnebeleid, de transitievisie warmte. Dat zijn de thema's die voorbij komen en die we stap voor stap even behandelen. We vinden het echt ontzettend leuk dat je hem thuis, vanuit je stoel, en misschien zit je hem wel lekker in de tuin, met een iPad op schoot te volgen in deze uitzending. Dat is prima mogelijk. Dan vinden we het echt leuk dat je hem reageren. Dat kan via WhatsApp. We hebben een speciaal nummer daarvoor in het leven roepen. En dat is 06 120 830 46. Dat is het nummer 06 120 830 46. Dus als je reageren willen, straks, misschien ook bij de drie heren, even onder de tuskviel over energietransitie, dan kun je hem vragen stellen. Dan kun je hem even invloed houden op deze uitsturingen. Dat vinden we ontzettend leuk als je hem dat echt doggen. Wie heb je weg nodig bij de Mentimeter? Let erop in de uitzending, helemaal aan het einde. Dan zullen we vragen stellen, dat is heel interactief en dan kun je met alweer reageren vanuit je thuissituatie. Dus doe dat echt vooral. Ja, ik zei het al even, aan tafel wethouder Gerben Wiersma, we gaan Jacob Klaas Star en we gaan Sander Elverdink. Maar ik begin even aan deze kant, want dat is wethouder Gerben Wiersma van Dantubediel. Onder oren in de portefeuille, dwarsmus, energie. Dat je had een proto-energie in de portefeuille, dat weet ik. Hè? Daar doe ik mijn proto-energie. Maar dit onderwerp, dat is nogal wat. Ja, dit houdt heel wat in en het houdt dus met z'n allen bezig. Hè. Dat is juist in de landelijke politiek al aan de tijd. Hè. Daar gaat het ook een hele belangrijke rol spelen. Dus, Europa breed eigenlijk, hè, klimaatakkoord. Dus, en dus juist dat er steeds meer ontwikkelingen binnen. Dus het tijd dringt ook steeds meer om echt er wat aan te doen. Hè. Dus belangrijk onderwerp. Ja, en deze Janne, dat is er net samen, want wat geven we Joen even ongeveer het ja, je weet wel wat een beetje op het programma staat, maar dat had natuurlijk ook een doel. Ja, klopt. Oriëntijd had er een aantal keren stukken in de RIE ter behandeling geweest. RIE had er ook bepaalde keuzes in maken, bijvoorbeeld wat voor ambitie hadden we naar streven willen. En bij zonnebeleid, dat moest ter inzage lijn worden, dat het leidt nog ter inzage, kan mensen ook op reageren. Ja. Maar we hadden ook een transitievisie warmte, dan gaat het dus over, we moeten met z'n allen van gas houden. En wat dan? Hoe kun je dan ons huis verwarmen? Dus het komt eigenlijk dus alle jaren aan hoe neemt dat? Maar in ieder geval, wij kregen ook met de meid als wenningeigenaren. Dus wij die hadden heel grote wenningen, maar ik had zelf en ze hebben een heel grote meest die hadden. Ja. En ik dan had het een opgave, dus wij moeten iets daarmee. En wij denken dat we dat ik met z'n allen doen moeten, want dan komen we verder. Toen was ik meestal mijn Lietse beurs, die willen we ook meenemen, die moet ik de gelegenheid krijgen om mee te gaan. Voordat de kraan straks uitgaat, maar we de kleer voor wijzen. En het is net handig, denk ik, om daarop te wachten. Nee. Dus laten we nou met z'n allen aan de slag gaan. Als gemeente hebben we daar een faciliterende rol in en een coördinerende rol. Dus wij willen graag uw inwoners meenemen en helpen om te zien van hoe komen we op die opgave. Hoe redden we het met z'n allen? Er binnen wat stappen in. 2030 hebben we een bepaalde ambitie en 2050 weer een volgende. Nou ja, daar gaan we met elkaar over praten. Er is een soort nee-zeg, dus u wil ik vertellen wat er staan voor zaken nou is. Ja, precies. Maar ik even jaren van uw inwoners en ik hoop dat er heel veel reacties komen, want we willen graag die reacties meenemen in het beleid en dan waren we naar de RIE te gaan, dat u dan ook dat in de keuze
mij niet meer kent. Precies, maar even voor het proces. Joen praten we erover, dat is even, en je ziet eigenlijk al even de stand van zaken. We hadden het straks ook even van de orenheren van, hey, hoe hing het de vlag erbij? Om het maar even zo te zeggen. Dan reageren hopelijk een protte meesken. Wat ik al zei, vanuit de huiskamer of vanuit de tuin, werden ik wij, maar reacties, die willen we heel graag gaan. Ja. Dat kan via de telefoonnummer 06 120 830 46. Die reacties willen al je mij om. Maar die informatie geven we waarom naar de Rier en zeggen ze, willen we dit graag in doen? Rier, wat vind je hem ervan? En dan gaan we verder. Ja, en we proberen Joen ook al een paar antwoorden te gaan. Ja. Als er vragen tussen zitten, van, nou, daar kunnen we voortaan een antwoord op gaan. Maar alle vragen die binnenkomen, of alle tips, want we gaan liever nog tips dan vragen. Ja. Jordana en doch dat. Men kent hun eigen omstandigheden vaak wel. Dus jou zegt vooral mij wat we om denken moeten. Oorlijk komt een reactie op. Dus achteraf zullen we zien later wat uw antwoord is op al die bijdragen. Heel goed dat je dat even zegt, want ik denk ik even naar de orenheren daar. Jacob, Klaas en Sander. En ik mij wel gewoon juf zeggen of Jo. Ja, dat is prima. Oké, prima. Ja. Nee, prima. Dan doen we het van nou Gerben. Dan doen we, ja, precies. Dan doen we gewoon Gerben, Jacob, Klaas en Sander. Want ik voor Jim, deze Janne, daar ben ik even bij Sander. Een bijzondere Janne. En Gerben die zei het al even, vragen die gesteld worden. We kunnen misschien net hoe antwoord op Jan. De vragen die we net beantwoorden, die worden via de website wel beantwoorden. Neem ik om. Ja, klopt inderdaad. Ja. Meestal na de tijd ken ik naar datumdeal.frl. En daar komen we aan het eind van de week, komt daar even een liesmail of vragen, komt daar even te staan. En dan kunnen we in elk geval even een antwoord Jan. En alle tips inderdaad kunnen we dan even ontvangen. Ja, precies. En Jacob, Klaas, ben ik even nieuwsgierig naar wat Joost zei correct van ja, wie wil haar al je opgave, al je van het gas af, maar dan ben ik toch even nieuwsgierig. Want wie gaan jullie al je waar bieden, hoor je hem vast en zeker echt dus. Kwam dat van de elektrische plaat of toch nog een gas? Dat kwam bij ons thuis of van de elektrische plaat. Oké, dus dat is al een hele stap, hè? Ja. Sander, bij die? We hebben thuis ook keramisch inderdaad, dus elektrisch. Ja. Oké, dus ik al een hele stap zetten. Even die vraag toch even een gewetensvraagje even onder de wet. Ja, zeker. Nou, het enige wat bij mij op gas gaat is nog het gasstel. Ja. Dus, maar we zijn nog correct nog net onder een keukentaart. Dus maar dan wil ik mij nemen. Dus dan ben ik helemaal gasvrij. Goed zo. Mooi. Hartstikke leuk. Nou goed, ik krijg dat even, maar dat doe ik tussendoor natuurlijk zeker. Ik wil even om even te zien van de reacties die binnenkomen. En dan zul ik even naar die camera, want ik denk dat dat de goeie is. Dat je me reageren wil 06 120 830 46, dat is het nummer. De eerste reacties krijgen we al binnen en die binnen positief. Want de meesten zeggen, dit is een mooie actie, mooi initiatief. En die is met name geïnteresseerd in de transitieactie warmte. Dus nou, daar komen we straks nog op. Goed, het eerste onderwerp van Vianne, daar wil ik eigenlijk even naar taggen in. Want dat is dan RES, Regionale Energiestrategie. Jacob Klaas, ja, ik was net al even, had ik al even aan het woord en keurig verteld dat je niet op gas kookt, maar RES, dat is een breed begrip. Wat houdt dat precies in? En kun je ons even kort meenemen wat de RES is? Ja, natuurlijk. RES staat dus voor Regionale Energiestrategie. En we kunnen ons allemaal herinneren dat we een aantal jaren geleden, 2019, in Parijs het klimaatakkoord hebben gesloten tussen alle landen die er op de wereld zijn, of bijna alle landen. En af en toe springt er eentje uit en die komt later ook weer terug. Maar dat is het klimaatakkoord van Parijs geweest. En dat hebben we meegenomen naar Nederland. En vervolgens hebben we dat op zijn Nederlands vertaald. Aan de hand van allemaal tafels. We zijn aan tafel gaan zitten met elkaar van hoe gaan we nu die opgave van het klimaatakkoord verwerken. De gemeenten hebben daarbij de opgave gekregen om de elektriciteit anders vorm te geven. Dus de hernieuwbaar te maken met zon en wind. En met andere technieken, maar voor de rest is met name de zon en wind interessant. En de gemeenten hebben de opgave gekregen, en daar praten we straks over, om de transitievisie, of de transitie van de gebouwde omgeving te organiseren. En die RES, die regionale energiestrategie, die hebben we in Nederland zo georganiseerd. We hebben 30 regio's gevormd en de provincie, Friesland, is 1 regio. En in die regio's werken we samen tussen gemeenten, provincie, het wetterskip, netbeheerders en in Friesland ook met inwoners, met organisaties, Friese Milieuorganisatie, de Land- en Tuinbouw, noem maar op. Allerlei organisaties zijn daar ook in vertegenwoordigd. Dus dat betekent dat als je hier iets wilt in Dantenbediel en je zegt, nou, maar wij willen even op het gebied van RES dit, dan kan dat niet zomaar, want je werkt samen ook met andere gemeenten. Dus het moet echt samen gebeuren. Het motto is ook van alleen ga je sneller, maar samen kom je verder. Ja. En dat is in Friesland met beide handen aangepakt. En we hebben gekeken in Friesland. Want de vraag was, we moesten 2 biedingen doen naar het Rijk toe. En het eerste bod hebben we gekeken, wat zit er allemaal in de pijplijn? Waar zijn we al mee bezig? Wat is vergund? En daar hebben we vorig jaar een conceptbod, hebben we dat genoemd, hebben we vastgesteld.
En dat was in Friesland alles wat eigenlijk dus al in actie was bij de gemeenten. Waar al vergunningen voor waren verleend, wat al liep en waar we al mee bezig waren. Recent hebben we het tweede bod, dat is bod 1. Ja. We zijn begonnen met een concept en we zijn naar bod 1 gegaan. We hebben een nieuw bod samengesteld en hebben gevraagd aan de gemeenteraden van wat vinden jullie van wat zouden wij moeten bieden. En ook Dantemediel heeft daarin een duidelijke uitspraak gedaan. En die heeft gezegd van we willen een ambitieniveau hebben dat wij in 2030 70% van onze energie zelf gaan produceren. Ja. En dat we daar zelf voor staan. En dat gaan we nastreven, dat gaan we proberen te organiseren. Dat hebben al die gemeenten in Friesland gezegd en de provincie en het wetterskip is bij elkaar opgeteld. En we zijn op een getal uitgekomen wat we hebben aangeboden aan het Rijk. Dat hebben al die regio's En gedaan. dat is zeg maar het ambitieniveau van deze regio, wat je vertelde, Friesland, zo gezamenlijk van dit is ons ambitieniveau. Ja. En dat is allemaal bij elkaar en dat ligt nu. Maar nu hebben we natuurlijk de situatie van, we hebben dat in de gemeenteraad hier besproken in deze zaal, is uitgebreid behandeld beide keren. Maar nu moeten we ook naar onze inwoners toe. En dat hebben we in Friesland, doen we dat via onder andere de Friese Energie Alliantie. Daar zijn ze in vertegenwoordigd via, wat ik zei, de Milieufederatie, via Land- en Tuinbouw, via de makelaars, via de woningcoöperaties. Goed georganiseerd. Maar hoe komt dat nu in de samenleving? Hoe komt dat nu in onze Meanskip? En hoe zorgen we nu dat onze Meanskip ook weet wat er gaat gebeuren? Precies. Want zon en wind, ja, we hebben het nodig om die transitie te maken. Maar het zorgt er ook voor dat het een veranderingsproces op gang brengt in onze omgeving, in onze ruimtelijke beleving. Nou, dat doen we niet als gemeente zelf. We zeggen niet van we plannen het daar en we doen het daar. Daarvoor gaan we het gesprek aan met inwoners, met de Meanskip. En daarvoor zorgen we ook dat we goede plannen ontwikkelen en goede plannen neerleggen. Ja. Maar dat willen we ook niet. En dat is in Friesland is daar heel nadrukkelijk voor gekozen. Dat willen we niet zelf. Dat willen we eigenlijk ook van onderaf gaan organiseren en van onderaf oppakken. En wat merk je als inwoner van de gemeente Dantemediel daar dan bijvoorbeeld van? Nou ja, dat punt komt straks op de agenda. We hebben Ja. het zonnebeleid, is zeer actueel in de gemeente. En daar hebben we gewoon, dat staat ter besluitvorming voor van waar zouden we dat wel of niet kunnen doen. Nou, daar hebben we een strategie voor ontwikkeld in Friesland. Daar hebben we methoden voor ontwikkeld, hoe dat je dat kunt vormgeven, hoe dat je de bewoners daarbij kunt betrekken. En juist dat merken de mensen dus in de straat en dat merken mensen gewoon in hun omgeving. Ja, oké. Dus dat is een heel traject wat daaraan vooraf gaat voordat het echt in de huishouding op een bepaald huis in de gemeente Dantemediel is. De rest, ik kijk ook even naar de wethouder, want de rest dat is natuurlijk iets, dit is nogal wat. Dat is duidelijk. Als je hem als college, hoe zie je hem erin van Dantemediel? Ja, nou, we hadden het voorstel om om de ambitie van 100% te doen en geen 100%. Nee. Ik een beetje omdat we denken van de komende 10 jaar de ontwikkelingen nog terug. En daarna denken we als gewoon grotere stappen zetten kist. Dus nou was de one kist, Ja. maar wat er al is. Maar je maakt dus iets, Maar- CFC 100%, ambitie 100%. Ja, er zit een opbouw in. Ja. Dat we zeggen van, na 10 jaar binnen de ontwikkeling vaak volle verder met waterstof en al die dingen dat men nou mee bezig is. En daar staan de grotere stappen zetten kist. Daarom is het nou wel aan de gang, Ja. dat is los. Maar de grootste stappen zet, denk ik vooral dan. Ja. Nou, en dat heb ik onze drie voorlijn, die is daar in mij en die had die keuze ook maken. Die vindt die 100% ambitie de best mee is. Dat betekent natuurlijk net dat wij precies in het straatje van Friesland maten van Nee. alle gemeenten. Nee. Alle gemeenten hebben hun eigen ambitie vastgesteld. ja. En die gaan ook op een eigen manier ermee om. Alleen wie brengt het binnenwander en dan kiest voordeel behelden, doordat je kennis deelst. Ja. En zocht naar ontwikkelingen die samen oppakken kisten bijvoorbeeld. En zo zorgen wij in onze regio met de ANO-gemeenten, Ja. pakken we het ook op. Dan leidt het ook op de tafel en dan zorgen we hoe kunnen we met die fjouwgemeenten us makkelijk maatje bijvoorbeeld. Eigenlijk een beetje wat Jacob Klaas ik al zei, van alleen ga je snel, maar samen kom je verder. Hè? Dus dat is wel even meer kracht. Uiteindelijk maar de huiseigenaar het zelf, de waan, die Ja. had zijn eigen verantwoordelijkheid ook. En gaat er eens om van hoe kunnen we nou de huiseigenaar helpen in zijn eigen opgave. Ja. En daar hebben we goed een zien. Dus wie zullen echt gewoon echt de dorpen niet maken en Ja. de mensen praten maken. Ja, want je begreep natuurlijk wel dat, tenminste dat kan ik me zo voorstellen. Ik van mensen die zitten te zien, die zeggen van ja, dat is al je mooi zijn. Dat is maar even een opgave, die laat je maar even bij mij op doormatten. Maar wat betekent dat voor mij? Er komt nogal wat bij zien. Ja, zie die opgave die hebben alle huiseigenaren Ja. eigenlijk. Hè? Dus net zo dat we als gemeente deze opgave oplezen. Het RIEK en samen met de Europese of wereldwijd eigenlijk Ja. is dit meestal betocht. Wie wil het mij al kwanter? Die ene wat meer als de oren, denk ik. Maar goed, mij willen we dit toch deze kant uit en vinden we dat we er wat aan doen moeten. Maar de gemeente die helpt mij om het te realiseren. Dus die helpt huiseigenaren om dit vorm te krijgen. Ja.
Dus het is net zo dat we huiseigenaren Iets oplezen. Nee, we helpen om het van te krijgen. Je stimuleren ze en je motiveren ze. En om te voorkomen dat straks mensen uit de kraan terecht wordt, geen verwarming meer gaan. Nee, precies. Nou, helder. En ik duidelijk van wat die rest nou dan precies is en wat het inhoudt en hoe we daar komen. Of tenminste, hoe we kwamen binnen, waar we nou zinnen, zeg maar, die stap. Ik zei het even aan het begin al. Hè. We gaan er even doorheen. We gaan van de rest, we gaan naar het zonnebeleid, we gaan naar het oververhaal, de warmtevisie. Ben ik het even kwijt hoe dat maar. Transitievisie, precies. Dankjewel daarvoor. Het zonnebeleid, dat gaan we natuurlijk ook. Hè. Dus dat is even een oververhaal. En dan kom ik even bij Sander. Zonnebeleid, ambitie, om de ambitie van de rest uit te kunnen voeren, dan is er beleid nodig. En te bepalen van waar wol en geen opwekplak in vinden. Wat houdt dat precies in? Ja, nou, wat ze net al horen inderdaad, hoe de ambitie die we hebben van zinnen en wie energie. Het is natuurlijk net al belangrijk om ambitie te bepalen. De uitvoering is misschien nog wel volop belangrijker. En dan gaat het nou om de vraag van, waar willen we de energie wil hebben en waar willen we vooral net hebben. Nee, precies. Nou, als gemeente hebben we daar beleid even opgesteld. Het lijkt nooit al te inzagen, zat Gerben secret zei. Nou, qua inhoud, misschien wel goed om dat te lichten wat het zinnenbeleid aan inhoudt. Het belangrijkste element uit het beleid is de zonneladder. En dat is dan maar jou een soort prioritering jou om welke opwek we goed vinden. Dus we beginnen onderaan met de daken, dat wordt het laatste. En pas als laatste willen we zeg maar de zonneparken in het landschap, want dat vinden we net wenselijk. Nee. Dus die komen dan hoger op de ladder en die hadden dus een lietsere kans van slagen, zeg maar. Ja, precies. Dus dan noem je hem de zonneladder, dus dat betekent eigenlijk van wat is het meest effectief, wat vinden de meesten prettig, want dat doet natuurlijk daar. Ja. Dus dat, de daken zijn natuurlijk het meest gewenst, maar dit is echt een instrument waarmee we sturen kunnen van dat we de meeste van de zonne-energie dat we die op de daken opwekken kunnen. Ja. Precies. En doen anders krijg leven, het zonnebeleid, dat leidt daarin zagen. Dat lees ik dan ook wel eens en dan denk ik, dat ligt daarin zagen. Hoe zit dat? Waar kun je dat dan zien? Kun je dat ergens vinden? Ja, nou de gemeente die had het stuk, we gaan een conceptstuk hebben inleveren. Nou, die mij dat dan inspraakrijp verklaren, hield dat officieel. Nou, de meesten hadden 6 weken belanghebbenden inwoners die hadden maar 6 weken om te reageren. Nou, en dat is dus nou, deze periode is dat is tot en met 10 juni kunnen mensen daarop op reageren. Ja. Nou, en dat is dan via de website kun je dat ik inzien, tantebediel.frl. Tussen de nieuwsberichten zit daar iets over zonne-energie. Dus dit ik het beleid zit daar zelf. Ja. Er zit een infographic bij, dan is echt even in een A4 uitlijn van hoe het beleid in elkaar steekt. Nou, en dat dekken mensen dus, ik vind hoe ze reageren kunnen. Ja, ontvangen dus graag inderdaad commentaar op uw stuk, want dan hoor ik dat het dan door de meerskips is maar droegen wordt. En net een commentaar en tips, denk ik vooral. Dat zeker, ja, precies. Altijd welkom. Hartstikke mooi. En dat is zonnebeleid erin zagen. Nou, straks hebben we dat adres misschien nog wel even een keer noemen, dat mensen dat goed weten. Ja. Het leidt er nog tot 10 juni, dus dat is nog dik oorlog weken, zeg maar, dat het er nog leidt. Ja. Dus kunnen mensen daar iets zien. Oké, en reageren, toen zei ik al, dat zit in het beleid wel hoe dat in zijn werk gaat. Ja, precies. Ja. Oké. Goed, dat dus zonnebeleid, hè? Dus zonne-energie, zonneladder, had even wat u verteld. Dan draai ik me toch nog even om richting Gerben, de wethouder. Want zonneweiden, wat zijn dan de afwegingen eigenlijk in Dant en Bediel? Zonnepanelen op landbouwgrond. Ja, nou, dat is trouwens 3 vaststeld in een amendement dat zonneweiden op landbouwgrond net mogelijk binnen. Nee. En ik kan me dat ook voorstellen, want wij willen u mooie landschap net vol mij die glimmende panelen hadden lezen. Dus ik denk dat dat ook heel terecht is. Maar goed, daarmee wordt dus opgave wel strakker, dat we heel bot zien maken van wat zijn dan nog de mogelijkheden. Ja. Dus wij jaren graag van uw inwoners wat voor mogelijkheden die dan zoeken. Als we net op landbouwgrond doen, waar kunnen we dan? Sommigen zeggen wel eens van aan de zijkant van de snelweg of zo, maar kiest vaak net volle meters mee, maar het wel 24 hectare eigenlijk nog onze zonnepanelen ha. Vol het rendement ha? Waar we uw opgave helden, maar we hebben ook nog die transitievisie warmte waar we straks zo gaan. Stel dat een heel grote verwarming van huizen op elektrisch aanzingeert, krijgen we er nog een opgave bij. Hè? Dus dan ben we dan helemaal nog net op de plek waar we wijzen moeten. Dus wij zitten te denken van, misschien is er toch hier of daar iets met maatwerk mogelijk,
Dus het zei van het is geen echt productieve landbouwgrond. We nemen het nog wel, want landbouwgrond is ook een bepaald begrip in uw systeem. Hè? Ja. Dus dan wordt het misschien helemaal een broeksprong boer. Nee. Maar het heet wel landbouwgrond. Nou ja, en dat soort dingen, daar willen we denk ik commentaar nog wel met uw van. Nou, wel is nou echt die grenzen heel hut. Ja, dus, precies. En Nou, die heb ik graag voor de inwoners. Ja, nou absoluut. Ik zoek er steeds, want de inwoners die zijn natuurlijk daarin heel belangrijk. Dus ik zou nog eens even de Kamer in van meesten reageren, alsjeblieft. En dat is aan die kant. Nee, toch wel aan die kant. Ja, nee, nou, het krijg of ik naar een tenniswedstrijd te zien, maar dat maakt er niks uit. 06 120 830 46, dat is het telefoonnummer. Wij hem op WhatsApp kennen, vragen stellen kennen aan de heren hier aan tafel. En als deze heren het net beantwoorden kunnen, dan komen we er op een letter moment op weer rond van de gemeente Dantum-Mediel. Ik zou trouwens even schrijven van u meneer Goeken dat er ook al vragen gesteld worden. Ik word zinnenpaneel, dus dat is denk ik wel even interessant. Nou ja, Sander, ik richt me even tot die, want, en als het oors is, dan jerk ik het ook graag. Want hier wordt bijvoorbeeld de vraag gesteld van ja, dat is mooi, maar wat gebeurt er na 20 jaar met de zinnenpanelen als ze afskreun binnen? Een relevante vraag. Zeker een goed punt inderdaad. Ja. Zeker meer Zinderpark. Wat gebeurt er dan na die 20 hier? Meestal hebben we een vergunning inderdaad voor die periode. En dan in die vergunning die we dan van tevoren aansluiten, daarin regelen we dat het park oproemen wordt. Zeg maar. Ja. En dus is nou dat zinnepaneel en zeker dit nieuwe model steeds beter te recyclen binnen. Dus een keer dat ik herbroeken. Dus en hij kunt beetje net alleen de duurzame energie, maar ook het stukje circulair. Precies. Dus dat is wel heel belangrijk en daar houden we zeker rekening mee. Ja, dat vuurt op nijtocht. En ik denk, kijk, wat wethouder Gerben Wiersmekkel even zei van de tiert, hoe het zien is, hier hebben we heel oors voor. De techniek is natuurlijk ontzettend voor u, dus het verbetert ook steeds. Ik denk een zinnepaneel van 24 Jelien is net een zinnepaneel van wat het nou is. Nee, klopt. En zoals Sander al zei, die zonnepanelen die kist volledig recyclen. Ja. Hè? Het is net zo dat het nou al hier vreemde chemische stoffen of zo binnen Nee. die ergens lezen blijven. Dit Nee. wordt gewoon helemaal, Ja. ik denk van 90% wordt alles wegbroekt. Ja. Nou ja, de vraag komt straks in de Mentimeter ook nog even, Fabi. Dus wat dat omgeert, kunnen we dan ook even zien wat de meaning van de meesten is. Ja, dan zie je nog even wat er binnen. Misschien wel even om on te stiepen. En ik realiseer me trouwens, nou krijg ik van... Ja, dat is natuurlijk net een vraag, maar ik bedoel, of zij krijgt even van, als de meesten zeggen van, wie willen de zonnepaneel net op landbouwgroen hebben, dan zijn er wel alternatieven nodig, want ja, dan moet je hem in een orde beweging komen om te zorgen dat die ambitie heller wordt. Dan hebben we het, ik noem, ja, dat krijg ik ook alweer noemen, de daken. Hè. Dan refereer ik toch even aan de bron in Noordburgum. Daar is dan, ja, dat is toch gebeurd. Dat is oorlogwikkeling gebeurd. Ja, dan gebeuren er toch in één keer hele oren dingen met zonnepaneel. Ja, klopt. En er zijn natuurlijk altijd omstandigheden wezen waar bij mij een bron of wat dan ook, een calamiteit, Ja. dat er dingen vrijkomen. Hè? Ja. Dus net vrij hebben. Nee. Of dat nou een reden is om geen zonnepaneel meer te doen, dat weet ik Nee. niet. Ja, ik weet ook niet, de oorzaak is nog niet helemaal precies bekend Nee. waar het leidt. En zo er iets met zonnepaneel wezen, dan denk ik dat de leveranciers daar ook weer op inspringen zullen. Hè? Absoluut. Dan zullen we er toch mee aan de slag maken Ja. om dat weer te voorkomen. Dus zo zit uw wereld vaak ook wel weer in. Ja. Dus daar wordt dan ook wel weer een oplossing voor Ja. gevonden. Precies, maar het is meer dat je denkt van, hé, dat ben ik de reactie die je jaren van meesken. En ik denk, ja, het gaat er over de inwoners, dus ik denk wel, ja, het scherm niet te binnen, ik denk, ik noem het toch even. Nou, ik denk Ja. dat het heel belangrijk is dat dit soort dingen wel heel duidelijk worden. Wij Precies. zien het nou precies de oorzaak, hè? Ja. Want dat was gewoon weten. Ja, Ja. absoluut. Ja. Goed, ja, zonnebeleid, een belangrijk verhaal. En ik zit al even zien wat er nog meer... ik zie nog een vraag, binnen er plannen of mogelijkheden voor geothermie om samen minder zonnepanelen en windmolen te hebben? Nou, Ja. ik zie Sander, die knikt wakker, dus die wil deze Zeker vraag een graag ja. beantwoorden. Ja, zeker een relevante vraag. Het is wel even goed. Geothermie is net een 1-op-1 vervanging van elektriciteit. Het is net zo dat de kust een hele diepe boring is er wel elektriciteit mee opwekken, maar dat is Misschien nog heel net kwart om rendabel. even te duiden wat het precies Ja, is. Want precies, ik denk ja. dat de meesten die zitten Ja, nou zeker. te flapperen in hun tuinstoel achter in jazz en die denken, wat Ja. is dat precies? Nee, Ja. maar geothermie, dan Ja. maak je steeds een boring in de groen, soms meestal 3 kilometer. En dan daar zit heel heet water van 1 graden. Dat kun je dan oppompen en dat is met de warmte, kun je dan via warmtenet maar naar de huizen verspreiden. Waar er dus gewoon duurzame warmte haast. Waar je dus inderdaad geen elektriciteit bij nodig hast. Dan is het wel zo dat bij geothermie haast vaak wel een hele dichte bebouwing haast nodig. Dus Ja. meestal 3000 woningen of meer. Nou, dat hebben we eigenlijk net in Dantum-Mediel. Dus we zijn ook wel in Ljouwert bijvoorbeeld bezig met een geothermie net. We zijn heel nieuwsgierig hoe dat werkt. Ja.
Daar zit ze al met te zien hoe het altijd rendabel wordt in. Dus wie in eerste instantie focus hier net op. Maar mocht het zo wijzen dat het straks wel rendabel wordt, ik val niet te kennen, dan houden we het zeker in de gaten. Nou ja, en ik denk gezien de beantwoording, je bent er wel mee bezig. Hè? Het is net zo dat ze geothermie Net nooit de eerste keer dat ik dit jaar. Nee, precies. Nou ja, even ik zul je nog een vraag en ik zal wel even waar reageren wil. Want dit zit bij van huiseigenaren helpen bij de opgave. Mooie uitspraak, maar hoe gaan jullie dat precies doen? Oh, een hele goede vraag. Ja. Daar ben we druk met wanden. Hoe doen we dat? We hebben natuurlijk al duurzaamheidslening hier al jaren in Dantemodel. Dus dan, als je iets, bijvoorbeeld met zonnepanelen doet, dan is die investering eerst eigenlijk van producten natuurlijk groot. Ja. Terwijl de opbrengst, in zo'n jaar had het alweer waarom verzinnen. Dus als dan een duurzaamheidslening doet met een heel procent rente of zoiets, nou dan kiest dat weer van die maandelijkse lest die naar beneden gaat, weer bij optellen. En dan is het te dwan. Ja. Nou, dat is een van de dingen. En we hebben ook een aanvraag die van het Volkshuisvestingsfonds. Dat is ook bedoeld om inzienwenners te helpen met isoleren van de woning bijvoorbeeld. Ja. En andere energie-zuinige maatregelen toe te passen. En dat gaat vaak van mensen met een leeg inkomen. Dus dan dat we die ook helpen kunnen. Ja. Nou ja, dus op die manier, en we willen ook zien met een kenniscentrum om mensen, wat we nu ook al met duurzaamheidsbouwloket doen, mensen in ieder geval van advies te voorzien. Ja. Dus dat men onafhankelijk advies krijgt, want we hebben soms ook die ene zijde van deze warmtepomp maar staan en de andere zijde van dit was de term met doen. Wij willen graag dat er een onafhankelijk adviseur is die de mensen helpen kan van welke maatregelen moet ik nou nemen. Ja, en deze informatie die is ik te vinden en noemt het volgens mij de website ook al een keer www.frl. Ja, en dan heb ik nog een keer /energietransitie. Ja, dat correct nog hier steeds. Oké, prima, Ja. goed zo. Ja, en dan even aanvullen wat Gerben zegt. Van als je wat inwoners kunnen doen, het klinkt alsof als wij zo met elkaar zitten praten, alsof je alles in één keer moet doen. Of Ja. het morgen ook klaar moet zijn. En Ja. dat is niet zo. Nee. Wij hebben echt de komende 10, 20, 30 jaar hebben wij de tijd om stappen te zetten. Ja. Dus als bijvoorbeeld, en het voorbeeld van Gerben zelf even pakken, als de keuken straks wel af is, als die keukenlaar nu 4 keer op zijn tenen is gevallen, dat hij wel zegt van er moet wat nieuws komen. En dat gasstel dat zit erin, vervang dan dat gasstel op dat moment ook direct voor een inductie of Ja. een keramische kookplaat. Ja. Als je cv-ketel kapot gaat, ga dan in overweging en dan ga ik dan kijken wat je dan moet doen. Maar haal er geen goede dingen uit die nu in je woning zitten en ga dat vervangen, want dat Nee. is jammer. Dat zou een slechte actie zijn, maar doe dat op het moment dat het gerenoveerd wordt of dat het vervangen moet worden. Ja. Als je kozijnen af zijn en je kozijnen zijn verrot en er moet nieuw glas in, zet er dan ook ander glas in met een hoger rendement. Ja. En dat zijn de stappen en de stapjes die mensen ook kunnen zetten. En daarvoor is de duurzaamheidslening, kan je daarin faciliteren. Maar zo zijn er heel veel dingen, hele kleine stapjes die je elk jaar moet er wel iets vervangen worden. Als je je afwasmachine of je wasmachine kapot gaat, dan kun je ook kiezen voor een duurzamer model dan wat je had. En dat geld verdien je dan ook wel weer terug, van je bespaart op je energieverbruik. Precies, dus een hele duidelijke boodschap. Doe het in kleine stapjes, kleine hapjes. Dan is dat prima te doen. En vervang een apparaat op het moment dat hij er aan toe is door een energiezuinig apparaat. Maar ga niet, als je nu een A+ apparaat hebt, denken van nou, die gooi ik eruit. En dan koop ik een A++ apparaat. Precies. Want dat heeft geen zin, want dat is niet duurzaam. Nee. Want dan gooi je namelijk een oud apparaat weg. Dus nee, oké, helder. Ja, van mensen binnen die nooit denken van ja, waarom had ik dit al even vinden. We komen straks even op waarom, over duurzaam bouwloketten. Dus dan zul ik even uitlezen van hoe dat werkt. En dan kun je mensen ook echt wel zien van wat ze van maatregelen treffen kunnen. Hartstikke goed, Sander, dat ze het even vertelt, want dat is precies wat ik even zeggen wil. Want ik denk, die meesten denken al, ik geef je duurzaamheidslening, ik geef je al je kataal. Dat is al je netjes terug te vinden en dat komt toen straks even op weer waarom. En, want we hier ook al even over de stappen die we nemen. En dat is wel een mooi bruggetje naar de tijdlijn, waar ik straks even op komen wil. Maar eerst ga ik even naar de chatbox, en ik noem het maar chatbox, want dat vind ik een mooi woord. 06 120 830 46, dat is het nummer. Waar je hem op reageren kunnen. Dus als je een vraag naar vanuit je situatie, stel ze, dan kunnen we ze hier beantwoorden. Wat we net kunnen beantwoorden, daar komen we letter op weer waarom. Via een Q&A, dat is steeds maar een vraag plus een antwoord op de website van dantemodiel.frl. Vraag die hier krijg gewoon zonneladder, goed instrument. En ik lees het op, dus ik weet net wat ik zien kom, maar ik begin gewoon het op te lezen. Het is live, dat maakt niks uit. Zonneladder is een goed instrument. Dantemodiel wil geen zonneparken op agrarische grond. Dat dit het laatste is waar je gebruik van moet maken, ben ik het mee eens. Echter is in de waarde misschien wel wat mogelijk met dubbel gebruik. Er zijn misschien projecten denkbaar waarbij er teelten onder plaatsvinden onder de panelen zoals zacht fruit. Dus teelten mogelijk onder panelen zoals zacht fruit. Er zijn nu studies gaande met woudvrucht,
Misschien zijn dat mogelijkheden. Hij daar was van Jert. Ja, Ja? wij hadden in onze zonopleid heb ik een hoofdstuk van meervoudig ruimtegebruik heet dat dan. Ja. Nou, dit is inderdaad, dat is het combineren kist met teelt, of dat is het combineren kist met vee. Biodiversiteit is een hele belangrijke bij ons. Dat is ook een eis dat we de biodiversiteit versterken willen bij zonneparken in het landelijke gebied. Dus dit zijn zeker dingen waar we in als joggen. En dan is het zo dat wat initiatiefnemers straks een onvraag doggen. En als hij hier aandacht aan besteedt om meervoudig ruimte te gebruiken, dan heb ik een grotere kans van slagen, zeg maar. Ja, Dus, oké. Nou, hartstikke mooi. Dat onderstreept het even mooi. Nog even een vervolgvraag op die, zeg maar, het helpen van huiseigenaren. Waar ik even bij Gerben op waarom kwam. Dit is nog even een vraag van diezelfde meneer of mevrouw, dat ken ik hier natuurlijk op mij. Maar die zei van ja, wat binnen concrete plan van de gemeente als het gaat over isoleren? Ik heb er eigenlijk nog iets hoe zeggen. En we kunnen er ook letten op waarom komen, hè? Als er nog echt wat oordingen Ja, en als je, we zijn bezig en daar hebben we het straks denk ik even gezocht, met een experiment in Driessen waar we dat opzetten, Driessen wat er wordt, om te zien van hoe kunnen we mensen kunnen helpen. Hè? En daar is onder andere isoleren een heel belangrijk item bij. Van, hoe kun je het verzwaren? Misschien kun je samen inkeerpen bijvoorbeeld. Hè? Dat maakt het al goed keerper. Soms zit er ook B-keuzeisolatie, maar weet meestal net van, is dat dan wel voldoende? Ken ik dat wel broeken of markeert er dan echt iets aan? Op die manier kun je elkaar helpen. Dus daar willen we in dat dorp samen meewenders aan het experimenteren gaan. En daar heeft een hele variatie van wenningen. Bijvoorbeeld hele mooie grote huizen die goed geïsoleerd zijn, maar ook huizen die het al een beetje uit de tijd reizen. Dat heel vol gebeuren, maar tussen had er een variatie van wenningen, dus de kust uit de kusten kun je experimenteren. Een soort dwarsdoorsneden van het wenningen, type wenningen. Precies, van type wenningen. En dan kun je dan even nadenken, wat is dan voor zo'n type wenning nodig? Ja. En hoe kun je soms samen dingen oppakken, zoals die geothermie, dan mag je een hele week gaan. Nou, zo zijn er wel eens vaker mogelijkheden en maatregelen die is maar een hele strittendwang in. Ja. Of misschien zelfs met een heel dorp. Geriep is men ook bezig om te zien, ik heb het hele dorp in één keer van energie voorzien. Dus ja, zo zijn er meerdere mogelijkheden. Dus dat moeten we echt algemeen nog ontdekken. Hè? Ja. Dus wij gaan er heel goed naar zien. Ik het Riek verwacht van dat die straks ook nog wel mij wat subsidies hoe de drempel komt. Dus dan kunnen we daar ook in faciliteren. Ja. Nou ja, op meerdere manieren gaan we daar naar zien. Nou, en dat is tegelijkertijd nog steeds een heel mooi berichtje naar de tijdlijn. Want we staan nu in 2021 en we show eerst eens even vooruit. En dan doen we samen met Sander naar 2030. Yes, ja, het goed is, je hem nou de tijdlijn. En daar is inderdaad van 2021 tot 2030 zullen we dat. En dan is de eerste stap is het opstellen van de transitievisie warmte. Daar zijn we dus nou mee bezig als gemeente. Eind van het jaar dan stelt de RIE stelt dit document vast. Dan gaat dus hoe de warmtetransitie, het gaat hoe we van het aardgas uitgaan. Het grote deel van onze huizen die stoken nog steeds op aardgas. Helaas is dat een fossiele brandstof, dat willen we net meer gebruiken in 2050. Daarnaast is ook in Grains dat daar nog een hele problematiek is met de aardbevingen. Dus dan nog een extra reden om van het aardgas uit te gaan. Dan komen er 30 jaar, maar we dus zien van hoe geven we dat dan? Dan dat eerste stapje, dus die transitievisie warmte, dat is een beetje de aftrap van de warmtetransitie. En daarin brengen we als gemeente in kaart op hoofdlijnen van wat er al mogelijk is in onze gemeente. Dus inderdaad, geothermie volgens secret alleen. Nou, dan in zo'n document met ze dan in kaart brengen we dan van dat zulke mogelijkheden waarschijnlijk net het meeste vak komen in Dantemariel. Wel meer de individuele oplossingen waarschijnlijk met warmtepomp of zo. Nou, dat soort dingen, we maken geen definitieve keuzes. Die komen pas in de wijkuitvoeringsplan. Dat is het tweede stapje vanaf 2022. Dan gaan we echt in gesprek met het dorp om echt concrete keuzes te maken van wat is de oplossing in deze week, wat is het alternatief voor aardgas, wat is de planning. Nou, als je hem de volgende stap dan is er in principe de 8 jaar tijd om de week aardgasvrije ready te maken. Dus dat jou het meest gekwartiert. We zeggen, ja, dat secreten kan je stap voor stap is heel belangrijk. Ja. Dat meest natuurlijke momenten gewoon in investeringen dwang kennen. Dus het is net zo altijd bij je in het dorp komen dat er dan liep binnen een jaar van alles gebeuren moet. Nee, we hebben 8 jaar de tijd om die maatregelen te treffen. Dat jouwt ook wat lucht. En dat jouwt eerst isolatie inderdaad is dan een belangrijke stap. En dan hopen we dat in 2030 de eerste dwarpen of weekend van het aardgas al binnen. Ik heb nou net beloven, het is natuurlijk een heel proces, het is een transitie. Dus als het net lukt, dan is het net oors. Maar dit is het streven ik vanuit de Driek. Nu maken we dus een eerste stap met die transitievisie warmte. Ja.
oké. Dus dat is een hele lijn. Hè? Nou ja, wie zodat in de tijdslijn 2021 tot 2030. Aardgasvrij ready, nou mooie termen. En dan uiteindelijk dan in 2030 dan hoopt dat er dan die eerste dwarpnek aardgasvrij binnen. Dan popt nu weer de vraag even op van ja, hoe neem je hem inwoners mee, hè? De inwoners van deze gemeente? Hoe krijg je die daar? Hè? Want die denken nou van ja, wat zit er dan te gebeuren? En wat gebeurt er dan vanaf 2022 in mijn dorp? Hoe verneem ik dat? Ja, we zitten nu nog in het visiedocument, dat is dus echt nog op hoofdlijnen. Ja. Daarin hebben we ervoor gekozen om mij vertegenwoordigers het gesprek om te gaan. Dus inderdaad, mijn energiecoöperaties, dwarsbelangen, ben daarvoor uitnodigen en hebben we een drietal stakeholder sessies hebben we daarvoor georganiseerd. Om op te halen wat vakantie meestal zorgen, wat er misschien al speelt in dat model. Ik wat verzwaardiger meestal ga. We zullen straks richting die wijkuitvoeringsplannen, wat de secret al even staan vanaf 2022. Dan gaan we echt de dwarpen in. Ja. Dan gaan we echt individueel die bewoner benaderen. Dat kunnen we nog net, maar het aantal inwoners wat we hebben, dat kunnen we net. Face-to-face kunnen we niet net al je spreken, maar dat doen we straks al de dwarpen in gaan. En dan kunnen mensen gewoon zelf die keuzes maken. En dat is heel belangrijk. We lezen het, zoals Gerben eerder al zei, van we lezen niks op. Het is uiteindelijk de verantwoordelijkheid van de bewoner en wie bent er om te helpen. Nou ja, goed, en Mijlkoor, maar we natuurlijk verzwaard dat deze planeet bestaan wordt. Dus daar hebben we natuurlijk ook nog een soort maatschappelijke taak in, denk ik dan. Hè? Gezamenlijke verantwoordelijkheid. Ja, precies, gezamenlijke verantwoordelijkheid, heel goed. Dus eigenlijk zei ze mij vanaf 2022 dan, stel, wie ben je naar woord? De inwoners die denken hier van, nou dan ongeveer, kan ik verwachten dat er eerst concrete stappen gezet worden vanuit de gemeente, want dan weten we een beetje hoe de vlag erbij hingt. We hebben het daar willen. En wat het al je inhoudt. Ja, en ook willen we graag weten wat er nou speelt is. Maar dus we willen straks ook even met de Mentimeter of via WhatsApp dat er nog vragen binnenkomen van. Ja. We willen graag weten wat er speelt, welke koppelkansen dat we benutten kunnen, welke zwaargen dat er binnen. Ja. En dat ontvangen we graag. En dat wordt koppelkansen, dat noemt ze al even. Hè? Dat is ook een belangrijke van ja, wat voor koppelingen minder mogelijk. Misschien tussen dwarpen, misschien grutter, misschien zelfs gemeenten met andere gemeenten, noem maar op. Hè? Alles is welkom. Hè? Alle input die wil je hem graag jaren. Dus dan nogmaals even de oproep naar de meester Tuzek. Reageer 06 120 830 46. Dat is 06 120 830 46. Een WhatsApp sturen naar de studio, zoek bijna steeds, maar hier naar het gemeentehuis. We dat net eens even verwerken. En er komen wat vragen binnen. Een van de vragen, en ik zul je mooi rond en dan stek er zelf wel in de hoorn op die site van deze vraag, die beantwoord ik wel even. Een prima insteek, qua signalleider, binnen het plan voor windenergie. Vaak zijn windmolen meer invloed op het loonskip. Dus ja, deze meneer of mevrouw die zegt van ja, binnen het plan van windenergie, maar die zei ja, windmolen had nog meer invloed, want er zitten zo'n grote molen midden in het landschap. Dat vinden we echt net altijd mooi. En dat is meer even de interpretatie van wat ik hier zat tussen de regels door les. Waar vind je hem wel daar eens even een antwoord op, ja? Ja, ik wil er wel even antwoord op gaan. Op dit moment bepaalt de provincie nog wat er mogelijk is aan wiemoen. Ja. En een groot part, dat valt boeten deze opgave heen. Dat wordt op Noordzee en om je hele land heen op de zee plaatst. Ja. Dus dat telt ook net mee in deze opgave voor u. Dat is een aparte. Wat nou wel kan, is bij boeren, dat er zo'n minimolen kan. De Groninger molen nemen we dan ook wel. Ja. Dat is een houten molenje. Nou, precies. Een hele mooie oplossing. En we hebben een paar keer al die vraag gehoord van een boer die zei van, nou, we willen graag eens met hem verder praten. Nou, die mogelijkheid dit, maar we hebben nog geen beleid daarvoor. Nee. Dus het zou mooi wezen of een paar van zulke vragen hebben, dat we samen met die mensen dan ook een beleid opstellen kunnen. Want dan zullen we automatisch weer in we het zien, we maar omdenken. Dus de plus en min beetje boven materiaal. Ja, precies. Dus een goede vraag, heel relevant. Ja. En belangrijk daarbij is dat als je die kleine molens plaatst bij een boerenerf, die boerderij die verbruikt zelf veel energie en die wekt daarmee zijn eigen energie op. En dat zorgt ervoor dat we het net minder belasten, het elektriciteitsnet. Waardoor andere initiatieven van particulieren met zon op dak wel weer geplaatst kunnen worden en de stroom wel weer kunnen afgeven. Dus het is voor ons ook van belang om die balans te vinden tussen die kleine windmolens bij agrarische bedrijven, om dat wel te organiseren, zodat je de energie produceert daar waar het ook verbruikt wordt. En dat is een belangrijk gegeven en dat zorgt ervoor dat je die ruimtelijke impact ook zoveel mogelijk kunt beperken. Dus dat is eigenlijk waar soms zegt wat van ja, zo'n kleine windmolen, dat levert niks op. Daarvan zeg je van nou, dat levert wel degelijk wat op, want dat levert namelijk ruimte op een andere plek op. Precies, en het zorgt ervoor dat als we alle stroom via het net gaan afnemen, en een agrarisch bedrijf die vraagt ook veel stroom van alle elektromotoren, en we gaan zon terugleveren, dan kan het net dat op dit moment niet aan. En dan moet er heel veel geïnvesteerd worden in dat net, en dat betalen we ook met z'n allen. Ja.
Dus als we die kosten met z'n allen naar beneden brengen, dan is het veel slimmer om dat initiatief van zo'n individuele boer op zijn erf, om dat gewoon ook te ondersteunen. Ja, nou dankjewel. Goeie aanvulling. Ik kijk nog even in de chatbox wat er nog binnenkomt. En dan gaan we straks eens even richting de lopende projecten en dingen die al spelen. En natuurlijk, dan aan het einde geef ik nog even naar de Mentimeter. En dan willen we heel graag dat je hem even mij doggen. Ik waskou je hem wel vast even. Pak ervoor even een extra apparaat. Dus stel je zit te zien via een tablet, dan even bij de mobiele telefoon of andersom, of een laptop en dan een tablet erbij. En als het er net is, dan gewoon een computer. Maakt er niks uit. En anders hel je maar wat bij de buren op. Maar je kan al je mij doen. Mentimeter, die komt er straks gewoon. Dat is een manier om even interactief mij te doen. Bij dit plak en dan kunnen we precies op het scherm zien wat je reacties binnen vanuit de thuissituatie. En ik reageren kan natuurlijk nog steeds 06 120 830 46. Dat is 06 120 830 46. Reageer naar uw sta. Dan komt er een vraag binnen en die wil ik toch nog even pakken, want ik vind het leuk dat er gereageerd wordt. Want daar ben je blij mij natuurlijk. Zeker. Ja, al die reacties. Meer dan 70% van de woningen in uw gemeente is particulier bezit. Een deel is al ouder en als deze woningen van het aardgas uitgaan, dan moeten ze eerst goed geïsoleerd worden. Net iedereen kan dit betalen. Hoe denk je hem daarover? Nou, ik had het idee dat je daar al een beetje wat hoe zijn had. Dat net iedereen dat betelt, dat er ook regelingen voor binnen, maar hoe zit dat? Ja, nee, klopt. Dat is een groot probleem. Hè. Dat mensen die moeten best een slag meisje om hun huis up-to-date te krijgen. Ja. En daar is dan die aanvraag voor het Volkshuisvestingsfonds verdienen. Hè. Dus we moeten nogal wat we keer binnenkort er bericht van. Of we daar aanspraak op meisje kunnen. Nou, dan kunnen we een aantal woningen daarmee helpen. Maar dan ben we er denk ik nog net. Dus we zullen de community daar ook naar denken moeten. En die hebben we graag van bewoners, wat die daarin nodig binnen. Hè. Op wat voor manier soms dan helpen kunnen. Soms kent, heel Jan is altijd heel makkelijk. Nee, ik zou correct zeggen, want dat is dan altijd maar het kan soms ook op een andere manier. En wie moet ook een beetje praktisch wijzen. Sarum is de beurs ook nog net. Dat we samen even strooien kennen. Maar we met mij ook nadenken over goede oplossingen. Precies. En dat duurzaamheidsloket, die zocht ook naar subsidies die er binnen. De provincie had soms bepaalde subsidies ervoor. En landelijk wordt er wel eens wat opgesteld. Dus op die manier kunnen we dan ook weer helpen. Dus wij moeten met elkaar daar in gesprek, want dat is echt een probleem. Ja, maar er leidt een object voor ons allen. En dat betekent dus dat iedereen mij dealen moet. En dat zal dan misschien... Iedereen met mij. Precies, iedereen met mij. Maar dan zul ik even naar die laatste stapjes die ik mogelijk binnen. Dus... Het is een heel terechte opmerking trouwens, hè, want het is inderdaad een hele grote uitdaging hier in Dantemediel. We gaan proto-harde wenten. Hoe je die nog verduurzamen kan. En het eerlijke antwoord is gewoon dat voor sommige woningen de oplossing hebben we nog net. Nee, precies. Dus uw voorstel is om bij de dwarpen en weekend te beginnen. Of een protonijbouw is bijvoorbeeld. Daar zijn de opties al wat meer van. Dat meid dus nou ook brengen we dat in kaart in de transitievisie waar we met welke dwarpen en weekend we beginnen. Nou, misschien de dwarpenwet volle oude wenten binnen misschien nog even een wachtje. Dan heb ik nou even de tijd om verder uit te zieken en wat er al je mogelijk is en wat we onze inwoners bieden kunnen. Precies, maar het is wel natuurlijk en dan moeten we natuurlijk gewoon naar luisteren. Het geluid van de meesten uit de gemeente, en als je een keer ergens komt of je zit dus ergens om tafel dan, en je zit er gewoon een kopje koffie en dan zeg je ja, dat is al je makkelijk praten, maar waar moet dat wij komen en hoe maakt dat mij dit huis doen? Dat is een hele relevante vraag, maar daar wordt toen uit toch. Dan word je nog even steld van zonnepanelen. En deze vraag die sluit een beetje onder wat ik krijg een beetje tussendoor zei van is weer zonnepanelen het nieuwe asbest? Ja, daar hebben we nou even net direct denk ik een antwoord op. Of dat nou zo is, dat is een wat algemene vraag, maar wordt wel stelt. Er zijn nog meer vragen. Tip voor de warmtetransitie. Kijk naar het initiatief van Heeg. De zwemmer is misschien goede warmtebron. Dus het initiatief van Heeg. Ik zal er alweer knikken, die is goed op Heeg. Dan krijg je maar aquathermie inderdaad. Ja. Dat is de energiehelders uit de warmte van het wetter. Ja. Daar is een Heeg business mee bezig. Inderdaad, ze zijn er al een tijd mee bezig. Waar ik goed contact met de meeste militairen onder slag binnen. Ja. Dus we hopen heel graag dat dat nou echt van de groen komt en dat een succes wordt. Want we inderdaad, we hebben best wel wat wetter hier in Dantemediel. De zwemmer wordt je even noemd als een mogelijke optie. Ja, dus zeker. Dat is natuurlijk wel, En het zijn, in die zin, in Heeg is de techniek, wordt het ingezet bij de woningen. En daarmee is het nieuw, relatief nieuw. Maar in de kantoorgebouwen, zoals we die in Nederland kennen, grote kantoorgebouwen, veel oppervlakte, veel warmtevraag, daar wordt die aquathermie al jaren toegepast. Ja. Dus het is nu de truc die we met elkaar moeten maken en daar leren we heel veel van hoe kun je die kennis van die kantooromgeving, hoe kun je dat naar de woningbouw toebrengen. En hoe kun je dat zorgen dat het ook betaalbaar is, zodat iedereen daar ook aan mee kan doen.
En de faciliteiten, de omgeving hier, die biedt alle mogelijkheden om daarop in te spelen. Nou, dat is zoeken van hoe financieren we de eerste stappen en hoe gaan we leren, hoe gaan we daarmee verder. Ja, en dan zeg ik weer, van dat hoeft morgen niet klaar. Nee, weer kleine stappen. Dus kleine stapjes en hebben we een paar decennia voor om dat te ontwikkelen. Dus die tijd gaan we ook echt wel nemen om dat verder te laten groeien. Ja, mooi. Nou goed, maar leuk dat er even om dag wordt om even die tip nog even te jaan. Er komen nog meer tips binnen en dat wie ik de vraag, dat ga je heel goed zijn gekregen van kom bij tips. Ja. Tip om duurzame elektriciteit op te wekken. Zonne-energie, en dan wordt je stelt, pak de grote bedrijfsdaken, spreek ondernemers aan, organiseer het lokaal met bijvoorbeeld een postcode roos. Windenergie, dubbele punt, maak kleine houten windmolens mogelijk. Dat zijn dan die Groninger windmolens? Ja, Groninger molens. Ja. Goed, nou daar hebben we al even op gereageerd, Karel, op dit punt. Dat het wel degelijk invloed kan hebben. En dat het nog even de vraag is hoe dat precies eruit komt te zien. Wat het Wolf net kent. Want dat lijkt bij de provincie, zijn je wel. Dat lijkt bij de provincie. Ja, de Wiemoen kennen nog wel in een boerenerf, zeg maar. Dus, die kunnen we nog net bij ons achterhoes in de tuin zetten. Nee, precies. Goed, nou, hartstikke mooi. Nogmaals, mensen reageren, dat kan nog steeds en dat kan voortdurend op dat nummer. Ik noem het nog even hier keer 06 120 830 46. Straks de Mentimeter en dan geven we eens even je hem al eerder ondertussen vielen van hoe je hem denken worden de verschillende onderdelen, onderwerpen. We komen nog even waarom op het, het heet het duurzaam bouwloket. Sander, er zit nog even wat te vertellen van, was daar al je fine kist? Dus daar komen we straks even op. Ik wil nou even gaan naar een aantal projecten die al spelen in de gemeente. En dan begin ik even bij die, Gerben, wethouder Gerben Wiersma van. Want je zei al van Driesem, daar speelt al wat. Daar zijn we bezig, daar zijn we wat onderzoeken. Dat is energie-neutraal Driesem. Wat kun je er nog meer over vertellen? Nou, we zijn nog net in Driesem bezig, maar we zijn bij de voorbereidingen bezig. Precies, ja, dat zei ik net helemaal goed. Wie moet er wel correct zijn. Ja, klopt. Ja. Wij hopen voor de zomervakantie nog daar meer bekendheid onder aan in Driesem. Driesem wat er wordt. Maar het Kennislab Noord-Friesland, dat is een netwerkorganisatie. Daar zitten al je onderwijsinstellingen bij aansluiten en ondernemers. En er zitten als overheden ook bij aansluiten. En die zijn al in het liefst begonnen van, hoe is het nou die inwoners meenemen in die ontwikkelingen. Hè? En dan vooral met de scholen begonnen. De Saat had een soort energie wedstrijd houden. Dan moesten leerlingen een soort sensoren meten en metingen doen en neem maar op. Nou, en Staarsson groeide dat en werd het uitbreid. En totdat we zijn van, nou maar we eens een week pakken. Hoe werkt dat dan? Dus echt met onderwijs zijn we aan het experimenteren. Dat is ontzettend leuk trouwens. Dat is heel mooi en dat is ook heel belangrijk. Hè? Want jonge mensen, die wil graag in die nieuwe ontwikkelingen mee. Die wil juist het meeste leren. En net iets wat we het zien in Linel dienen. Nee. En nu hebben we zijn van, nu hebben we eigenlijk best zoveel over een heel dorp, onder de loep nemen willen. Samen met een paar ondernemers. Daar zit Dikste Drijsma en Damst Installaties bij belutsen. Dus Wijnen daarbij belutsen. Het dorp zelf hebben we gevraagd, de dorpsontwikkelingsmaatschappij, die daar mee participeren wil. Dom is dat? De Dom nemen we die. De Riem en Dwan heet ze trouwens, dus vind ik volle mooiere naam. Maar goed, die wil ik meedoen en dan wil ik daar zien van, wat is er nou nodig voor inwoners om een wenning op een goed niveau te brengen. Ja. Om die maatregelen tot te passen, om het betaalbaar te krijgen. Neem maar op. En allerlei vragen beantwoorden te kennen. En misschien kunnen we een kenniscentrum ontwikkelen, wat mensen dan gewoon fysiek eens even binnenrennen kennen. Dan echt, vragen stellen. Precies, ja, dus eigenlijk een soort van experimenteerdorp. Omdat we best zelf ook het nog lastig vinden van, hoe kunnen we nou met z'n allen dit klusje goed klaren. En ik blijf heel goed, we hebben wel tijd. Hè? Ja. Maar aan de andere kant mag het wel nou beginnen. Hè? Ja. Dus wij moeten nou al onze mensen vast meenemen in dat proces. Ja. En dat doen we hier. Dus het is vooral oefenen. Oefenen samen met onze inwoners. Er zijn zoveel verschillende huizen, zoveel verschillende situaties. Die willen we al eens een keer bezien. En kijk, wat je zelf krijg ik even schetsen. Er zijn echt huizen een soort dwarsdoorsnede van wenningen die in uw hele gemeente wil voorkomen. Hè? De oudere huizen, de grotere huizen, de moderne huizen, alles is er wel aanwezig. En heel leuk trouwens dat je dat ik dan samen doe bij Squalen. Een project voor mij om dan de Squalen te bedoelen. Want ik kan me zo voorstellen dat, als je zegt, wie wil dat van onderop, dan is er net niks moois dan dat mij een basisschool te doen. Net alleen de basisschool, dat gaat van basisschool tot en met universitair onderwijs. Dus universiteiten worden bij betrokken. Ja. En elk op zijn niveau levert aan een bijdrage aan dit gebeuren.
En daardoor ontwikkelt men zichzelf. Men helpt ondernemers in het dorp te ontwikkelen. Ja. Maar het onderwijs helpt ook weer om met de tijd mee te komen. Ja. Zodat de kennis op een school altijd up-to-date is. Nou, Ik heb zelf een timmeropleiding gehad. Ja. En dat ik naar show wat we in de boeken hingen op LTS. Nou, dat wie al van heel lang geleden dat ze dat dienen. Ja. Ik had nog nooit in het werk taf hoeven te posten, Nee. wat ik daar leerd had. Nee, Nou, precies. daar hebben we verloren natuurlijk. Dat snap ik. Dat Dus, gaan we dan Joen in elk geval even helder. Ja, en dus juist ik steeds meer dat studenten gewoon liever in het werkelijke leven leren. Hè? Real learning. Ja. Dus we trainen weg zo'n projectje en zo bereid dat stadig is dan uit. Ja, en dat is natuurlijk ook waar het om gaat. Want dat ben ik de mensen die nou mij zitten te zien naar deze uitzending. Van het gaat om energietransitie in de gemeente Dantebeddeel. En dat gaat om mij. Wat saai is het natuurlijk. Het Nou ja, vooral dat. Ik hoop dat er een protte jonge mensen kunnen reageren. Want het is vooral echt hun toekomst. Hè? Ja. Dus over 20, 30 hier zocht hun wereld er dan oors uit. Nou gaan ze hun leeftijd net achter de vraag zetten. Maar dan geven we er maar vanuit dat dat gemiddeld Vast bij al is. je jonge mensen. Vast al je jonge mensen, dat denk ik wel. Ja. Jonger dan ons. Ja. Goed, dat even over energie-neutraal Driesem. Een project wij hem werkje. Dan lees ik ook nog iets over energiecoöperaties in oprichting. Dan zoek ik even naar Jacob Klaas. Want, ja. Het voorbeeld van Driesem is echt een leeromgeving. Maar tegelijkertijd roepen wij inwoners op om nu in beweging te komen en dingen te gaan doen. En zelf te gaan ontwikkelen. En ik denk dat de meeste inwoners ook wel ideeën hebben wat ze zouden kunnen doen. Maar dat het zoeken is van hoe je dat moet organiseren. Als je dat bij elkaar gaat zitten, en dat kan tijdens een buurtbarbecue of dat kan tijdens een verjaardag, noem maar op, wat je ook organiseert. Ja. Maar als je met je sportvereniging gaat kijken van hoe kunnen we nou organiseren dat we onze buurt verduurzamen, dat we aan die energietransitie een slag maken. Als je dan bij elkaar gaat zitten en daar ontstaat een energiecoöperatie en je maakt een plannetje van wat je zou willen doen in die buurt, ja, dat helpt ons, dat helpt jezelf, het helpt je omgeving. En het zijn dingen waarbij je dus van elkaar kunt leren, waar je makkelijk kunt schakelen. Je moet klein beginnen, ook daar. En je hoeft ook niet alles in één keer te doen, maar je kunt met kleine stapjes als buurt kun je dat oppakken en kun je dat organiseren. En daarvoor zijn ook in Friesland is bijvoorbeeld Euskooperatie, dat is een overkoepelende bijna belangenvereniging die helpt bij startende coöperaties om te zorgen dat ze dit ook allemaal aan een hoger niveau krijgen. Ja. Je noemde net het voorbeeld van de postcode roos. Er zijn coöperaties die starten met een postcode roos. Ja, dan hebben ze dat gestart en dan komt de energie vrij, letterlijk en figuurlijk. Ja, maar dit is ons gelukt. Wat kunnen we nou nog meer? Precies. En dat gebeurt alleen maar als je met elkaar gaat samenwerken. Als je elkaar leert, als je in de straat met elkaar gaat praten, als je dat in de voetbalkantine doet straks weer. Als je dat, of je doet het in de kerk, maakt me niet uit waar het gebeurt. Het gaat erom dat je met elkaar het gesprek aangaat. En met elkaar een idee hebt of een plan om dat op te pakken. En precies. En straks, want goed, de verruimingen die komen eraan. Dus die buurtbarbecue, en dan misschien wel op 1,5 meter is nog even, maar die komt er vast weer. En er is dan een idee, wat moeten inwoners dan doen? Ik denk dat de inwoners, als ze bij elkaar gaan zitten, dat ze met elkaar veel meer weten dan wat de gemeente ooit kan bedenken. Precies. Maar waar kunnen ze met hun plan naartoe? Uiteindelijk, als ze een plan hebben, dan komen ze bij ons bij de gemeente of ze gaan naar een coöperatie. Ze leggen het daar neer. En daar zijn al veel plannen ontwikkeld. Dus die kunnen dat aan die meetlat van die oude plannen kunnen ze leggen en kunnen ze kijken of het goede plannen zijn. En als het plannen zijn, dan komen ze ook bij ons uiteindelijk, komen ze bij ons langs en dan zeggen wij ook van, nou, hoe gaan we dit realiseren? Ja. En dan zorgen wij, want vervolgens is er een route die ook door het college moet en door de gemeenteraad, als je plannen wilt organiseren. Dan kijken wij ook van, hoe kunnen we dat organiseren? Hoe kunnen we mensen daarbij helpen? Nou, we zorgen ook dat we die dwarsverbanden met andere coöperaties aanbrengen. En dat we ook mensen met elkaar in contact brengen. Als gemeente ben je dan ook even de verbindende factor. Ja, wij noemen dat altijd met een mooi woord faciliteren. Ja. Wij gaan het niet meer overnemen, maar we gaan en we willen ook niet praten over inwoners, we willen in gesprek met inwoners. Ja. En dat is gewoon, daarvoor zijn die energiecoöperaties, we zien dat ze ontstaan. We zien ook de worsteling bij startende coöperaties, zo eerlijk moet ik ook zijn. Maar dat is wel, als we niet met elkaar in gesprek komen, komen we ook geen stap verder. Precies. Nou, helder antwoord. En je hebt het dan over de inwoners en als ze dan allemaal dingen willen. En dan maak ik even een berichtje naar Alexander, want die zei direct al van ja, daar kom ik aan het einde nog even op waarom. Wij kennen meestal dan waarom. En dan kunnen ze namelijk terug te bij het duurzaam bouwelijkheid. Precies. Ja, klopt wel. Ja, je hebt op de achtergrond een screenshot van de website. En duurzaam bouwelijkheid, daar ben je als gemeente daar bij aansluiten. En dat is jou echt heel duidelijk jou dat weer van hoe het meeste verduurzamingsmaatregelen treffen kennen.
Dus ik kies onder andere zien van wat voor subsidies, wat voor leningen dat er mogelijk binnen. Er zit een stappenplan van hoe is die wenning nou verduurzamen. Dus echt stap voor stap van stap in isoleren, misschien derde zonnepaneel plaatsen, et cetera, et cetera. Dat is even heel handig ook om te zien van waar best ontdekt. Misschien ben je er al meestal niet als zonnepaneel en haar die denken van nou ik ben wel aan de volgende stap. Ja. Nou dan kun je dat eigenlijk mooi zien. En misschien nog wel een van de mooiste dingen van Duurzaam Bouwloket is dat we nou een gratis advies onhuurs aanbieden. Gratis altijd goed. Dus, en dan komt er een energieadviseur bij hem langs. Daar kunnen de meesten zich voor aanmelden. Ik via deze site duurzaambouwloket.nl. En dan kun je gratis een scan meidselitten. En dan kun je zien van welke verduurzamingsmaatregelen had mijn huis nodig. Ja. Dus al je maatwerk, elk huis is weer roos. Precies. Maar zo'n adviseur kan je echt inzicht aan van wat moet er nou echt gebeuren? Nou, hier ik net al zelf uit te zieken en dat komt me altijd ideaal uit. Dus, Een hele handige tip om daar eens even op te zien. Duurzaam Bouwloket. En daar zit dus alles over de duurzaamheid. Alles kist eigenlijk daar vinden. Duurzaamheidslening, omvragen, het zonnebeleid, dat zit dan even op een oorplak, maar dat komt eigenlijk wel al je bielkoor op dat plak. Ik neem aan dat het vanuit dantemediel.frl/energietransitie wel weer op dat duurzaam bouwloket komt, dat het al je om elkaar linkt is. Ja. Dat is ook mooi. We hadden gekregen aan de transitievisie warmte, dat die als gemeente in kaart brengen bij welke warmte nog wie beginnen. Maar dan ben natuurlijk veel mensen die denken van ik ben eigenlijk daar eens net op wachten. Ik wil nog wel maatregelen treffen. Hoe is net van het aardgas af, maar misschien isoleren, wat is er mogelijk. Ja. En ik is nou al gewoon van jou tot morgen is het al CO2 besparen en dat is hartstikke mooi natuurlijk. Ja. Nou ja, bij die laatste stappen nog even te onderstrepen. En we hoeven net te wachten tot 2030. En dat is tegelijkertijd even een link naar een positieve reactie van een van de kijkers van Joert. Die zei van, of tenminste er zit zij zegt, dus ik neem aan dat het een vrouw is. Wacht je net op 2022, begin alvast met het isoleren van de wenning. Wie gaat in de winter het dak isoleren litten en de helft van alle ruiten vervang met HR++ glas. Het huis uit de jaren 20 en je merkt het direct. Dus dat ben dan, lietse stappen. Dat is natuurlijk wel het kost geld om dit te doen. Dit is wel een aanzienlijke verbouwing. Maar leuk, die reactie, hartstikke mooi dat hij dan toch daar is. En dan dat die reactie even binnenkomt. Dus dat vinden we ontzettend leuk. Dus binnen nog meer reacties. Ik noem nog even één keer het nummer en dan gaan we naar de Mentimeter. Dus ik wil je vragen om alvast op je tweede apparaat naar menti.com te gaan. Maar wil je nog oors reageren via de chat, dat kan ik 06 120 830 46. Dat is 06 120 830 46. Daar kun je dan even op reageren. En dan wil ik nou eigenlijk even naar de Menti gaan, de Mentimeter. Ik hier even uitlijnen. De Mentimeter, dat is een instrument online. Je moet naar menti.com. Als het naar tag is, dan wordt er vragen van vul een code in. Die code dat is 9446 9308. Die zal ik straks nog een keer herhalen. En dan kom je in een systeem, en dat zul je me hier aan al achter me verschijnen. Dan ga ik even bij het bord staan en dan gaan we een aantal vragen stellen. Dan kun je hem door middel van je digitale apparaat, je mobiele telefoon, je tablet of de laptop reageren op de vraag die gesteld wordt. En dan kunnen we meteen zien of het werkt en wat de reacties binnen. Dus menti.com en dan de code 9446 9308. Goed, dan moet ik maar naar het tag in. Want het scherm dat zit hier achter u. En dan is het misschien wel even leuk om even te zien wat er dan gaat gebeuren. Want dit is dan het scherm en als het goed is en je bent inlogd, het zit ik boven die beeldwol, menti.com en dan de code 9446 9308. Nou ja, dan zullen we hier al een aantal mensen die reageren meteen op de eerste vraag. Dus dat is wel even aardig om te zien. In welk dorp woont u? We kunnen hieronder heel mooi zien dat er op dit moment al 4 mensen inloggen binnen. Dus die mij doggen, de Mentimeter. De Vallon, erin ze maar eerst. Damwoord, meerdere Damwoord. Hier die went in een dorp. Dat is ook mooi. Even zien, dan hebben we hier nog Damwoord. Dat betekent dus dat er op dit moment eigenlijk de grootste bezetting is. 3 is hem tot mij de Vallon. En dan denk je misschien Damwoord, hier mijn dakje en daar net. Maar dat is natuurlijk hetzelfde dorp, maar dat wordt dan wel even als interpreteerd. En krijgen ze erin ze maar eerst op 2 manieren. Maar goed. Je ziet dat op dit moment dus een tal van mensen mij doggen bij de vraag en dat rint wat op. Dus ik zou nogmaals even vragen willen onder mensen thuis.
speel je mij of doch mij met de Mentimeter. Menti.com, dat is het adres. En dan de code 9446 9308. Dat is de code. Nou ja, dit is dan even de dwarpen die mij door Gerben. Nou, dat is wel een aardige dwarsdoorsnede van de gemeente, dacht ik. Ja, zeker. De missen een peer, maar het begint al aardig op te likje, mooi verspreid. Ja, precies. Ja, dan vreeg je dan af van, waar zitten die mensen? Zitten die ergens in hun tuin? Zit die lekker even onder een oerkappingje, omdat het lekker waar is boeten? Want we kennen wel steeds dat de warmtevisiëren in deze ruimte goed bezig is. Want het is hier lekker warm, dat kan je je wel vertellen. Dat je net denkt, wat had die man rode kleur? Komt dat wel goed? Nou, dat komt van de temperatuur, hè? Daarom hebben we al eens aan kleur. We hebben proteïne-energie, dus dat is mooi. Nou, ik zou zeggen, een liefst 20 mensen die mij door mij de Mentimeter, dus we kunnen wel eens even naar de volgende vraag gaan. En dan wordt die interessant, want dan wil je vragen van welke verduurzamingsmaatregelen heeft u al getroffen? Hè? En we gaan in de reacties zien dat er de meeste mensen die zeggen, we gaan al rond de winter hebben we de zolder isoleerd, we gaan dubbel glas krijgen en dan merken we meteen al, de mensen die zeggen van nou, we gaan misschien zonnepanelen. Ik ben heel benieuwd, welke verduurzamingsmaatregelen heeft u al getroffen? En daar kun je nou op reageren. Dus als je dat dan willen, dan heel graag via hetzelfde apparaat, waar je hem krijgt, de vraag beantwoorden in welk dorp woont u, dat je hem dan nou even meepakken wat je hem dien gaat. Zonnepanelen, sorry keer. Niks. Nou, dat is ook een duidelijk antwoord. Hè? Want misschien ben het wel mensen die zeggen, nou, ik wil eerst eens even meisje van wat komt er al je biesje wat kan de gemeente van mij betekenen? Glasisolatie, sorry keer, dakisolatie. Nou, wie let het even vol in en dan kunnen we eens even zien wat hier al je gebeurt. Nou, Gerben, ik even die, even een persoonlijke vraag. Hè? Maar wat zijn maatregelen die je bijvoorbeeld zelf al dienen hast? Nou, ik heb een wenning van zo'n jongen, dus dat heb ik toen al, die heb ik zelf gebouwd. En had toen al meer isolatie in die en dan dat toen nodig weer. Ja. Ik weet even net wat mijn RC-waarde is uit de holle meer. Maar ondertussen heb ik een pallet shuttle aanschaft. Ja. Nou ben daar ook wel weer wat vragen over, hè, met de uitstoot, met de fijnstof. Dus er zijn weer filters voor te krijgen, dus daar zit ik nog weer wat naar te zien. Maar ik ga in ieder geval verzwaren dat ik geen gas meer hoef te broeken. Nee. En ik heb een goede 20 zonnepanelen op het dak. Oké, dus dat is... de helft, denk ik, van mijn energie mij dekken kan. Ja, nou ja. Zo praten we even een laatste minuutje over wat de wethouder die in had. En inmiddels zullen we dit voorin, hè? Dubbel glas, spouwisolatie, duurzame apparaten. Hè? Dus dat is een beetje wat Klaas Kerk al zei van, als je een apparaat vervangen maakt, nou, door het dan door een duurzaam apparaat. HR++ glas, lage temperatuurverwarming. Ja, dat jerk wel eens vaker. Ik ken hier van hem, Sander kreeg ze wakker, dus dan denk ik van, nou, wat wordt eronder verstaan? Ja, meestal zit dat misschien wel een warmtepomp bij ze. Ja. Dat zijn systemen die een lege temperatuur leveren. Dat betekent dus dat ze in huis heel goed isoleren, maar was het lekker warm krijgen. Ja. Voor orenhuizen die in deze slechte isolatie hebben, maar misschien hoge temperatuur. Nou ja, geothermie werkt al even dan dat het bijvoorbeeld hoge temperatuur. Maar ik denk dat ze hier de warmtepomp bedoelen. Ja. En die zal ik een prottovak om in onze gemeente. Ja, precies. Nou ja, ik show je een heel liedje, maar die is denk ik net minder geschikt. Tochtstrips, hè? Hele simpele, hè? Wat jij al zei. Kleine stapjes, gewoon kleine dingetjes. Ja, de ervaring leert als je tochtstrips gebruikt, dat je 4% op je energieverbruik kunt reduceren. Precies, dus dat, maar dan moet je het wel consequent in je hele woning doen. Precies, en op de goede plek plakken natuurlijk. Ja, anders heeft het geen zin. Nee. Modulatiethermostaat, zal ik hier even staan. Hout verbranden, dus dat is een koeker. Nou ja, daar wordt ook wel eens wat hoe zijn. Hè? Een koeker, is die nou wol of is die nou net energiezuinig? Dat schijnt er van uit te hangen, maar dat weet ik dus net zeker. Hoe vaak je hem broeken. Inductiekoken, duurzame apparaat. Hier kan even gewoon isolerende beglazing, dubbele beglazing. Oh, je biedt het zelf natuurlijk. Muurisolatie, ja, dat is echt net elk huis geschikt voor, hè? Om dat te doen. Nee. Dus heel interessant om dit even te zien. En we zullen de aantallen nog opbrengen van de meesten die reageren. Dus hartstikke bedankt daarvoor. Ja, de volgende vraag inderdaad. En die komt nou binnen. Menti.com, dat is nog steeds het adres. En dan de code 9446 en dit is wel interessant, hè? Want ja, en dat is ook een beetje waar het omgeet natuurlijk. Hè? We hadden hier Vianne Hoorn aan tafel, bij Gerben, bij de beide heren. Wat er al je kind, hoe de vlag erbij hing op dit moment die dan bedeeld. Maar welke kansen show jou in de energietransitie? Dus welke kansen ziet u van je thuis plakken? We hebben nou via reageren. Dus
Dat willen we heel graag weten. Dus ik zou zeggen van, vul dat maar even in. Of vul dat maar even in. Dat zouden we heel mooi vinden dat je dat doet, want dat is natuurlijk net een verplichting. Hè? Laten we dat wel even vol wezen. Ja, grootste kansen. Natuurlijk ga ik even naar Jacob Klaas. Als ik jou mag vragen, wat vind jij de grootste kans die er is? Ja, een van de grootste kansen is dat als je de werkzaamheden in de regio organiseert, er komt heel veel werk achterweg in de installatiebranche, in de bouwbranche. Dus het genereert werkgelegenheid voor onszelf, voor ons eigen werk, voor ons eigen gebied. Als we kijken naar hoe de energievoorziening nu georganiseerd is, dan vloeit er heel veel geld naar grote maatschappijen. En als je zelf het initiatief neemt als energiecoöperatie of je plaatst zonnepanelen op je dak, je produceert het zelf en je verbruikt het zelf ook. Dus je krijgt geen rekening. Je moet alleen die investering weten te organiseren dat het lukt. Ja. En daarmee dalen je woonlasten en je energielasten dus ook. En wordt het dus interessanter om te wonen in deze regio. Ja. Oké, dus dat is een heel interessant. Eigenlijk hou het binnen. Hou het dicht bij jezelf. Dicht bij je eigen voordeur en anders maar iets meer dan je voordeur. Je dorp bijvoorbeeld met een energiecoöperatie in het dorp. Maar wel hou het in de eigen omgeving. Welke kansen ziet u in de energietransitie? Nou, eens even kijken wat hier wordt gezegd. Beter isoleren, kleine windmolens, dat is een kans, die werd ook al even genoemd. Kernenergie, sorry eerst in, biogas, nou dat zijn nogal even termen. Ja. Vervangen oude radiatoren, hè, dat is ook meer een middel omdat het wel natuurlijk. Kansen, zonnewarmte groot opslaan. Ja, is dat een is een techniek inderdaad. In de plaats van dat de zonnepaneel en dat de elektriciteit maar op weg staat, zonthermie heet dat. Ja. Kist ik op die dak zetten, dat is met warmte, kist daar mee produceren. In Denemarken is dat een hele bewezen techniek. Ja. Hier in Nederland houdt het nog net zo heel vol, maar het is zeker een kans. Ja. En waterstof, sorry, ik steen. Je steekt steeds meer hoor, hè? Waterstof, om dat in te zetten. En dat schiet dan ook te kennen op bepaalde cv-installaties die ze dan ombouwen, kistlook. Hè? Ik weet net precies hoe dat zit. Maar... Het zou in principe door hetzelfde gasnet kennen. Het is wel altijd goed om je te melden dat waterstof is net een vervanging van zin of wien. Nee. Het is net, je doet er geen elektriciteit mee op. Het is dat je juist elektriciteit nodig hebt om waterstof te creëren. Het is een energiedrager. Dus in principe waterstof naast dus ik meer zonnepanelen en windturbines nodig. Ja. Nou, dus zo is het vooral voor de industrie, voor vervoer is dat een hele goede optie. Misschien wel heel duur voor de wenning, maar er maar achter komen. Ja, precies. Biogas, je ook best wel gerust in, wethouder biogas is ook nog wel een ding, hè? Want dan was dan installatie, de beheren daar wel van die vergistingsinstallaties. Maar die leveren ook wel nog wat oerlijst. Dus we hebben Omrin bijvoorbeeld, hè, die in Haans van slip uit de Overswij biogas maakt, daar rieden de auto's op. Maar ja, eigenlijk is dus gasnetwerk best wel, dat leidingnetwerk is er heel geschikt voor. Dus het zou wel een mooie vervanger wezen. Alleen nog, hoe die vergisters, hoe kreeg die, dat mensen daar zo min mogelijk oorlog van hebben. Sommigen die stonken toch best wel wat. Ja. En dat vind ik net leuk. En hoe mensen van mij profiteren kunnen, hè? Dat er hier op het gebied in het dorp een vergister zit. Dat we ook zwaar herkennen dat of het green gas naar het water gaat, of dat we op andere manieren er voor mij profiteren kunnen. Want het is wel zaak dat de lasten die het meesten krijgen, dat ze dan ook de lusten ervan krijgen. Precies. Dus hoe dichterbij, hoe meer profijt. Ja, precies. Ja, oké, helder. Nou, mooie reacties. Dit is al je fastlijn, dus wat dat omgeet, is het gewoon echt terug te lezen. En ik kan me zo voorstellen dat dit ik dingen ben die misschien even deal willen naar aanleiding van de bijeenkomst van dit zijn dan ongeveer even de reacties die binnenkomen. Nou, prachtig. Welke kansen ziet u in de energietransitie? Dat weer de vraag. En ik heb naar de volgende vraag, zou ik ze voorstellen. En dat is echt wel een belangrijke, want welke rol verwacht u van de gemeente in de warmtetransitie? Dus welke rol verwacht u van de gemeente? Dan hebben we het al even een beetje horen natuurlijk in het gesprek, dus dit is misschien wel een beetje een inkopper, want er worden natuurlijk correct als even zijn van de gemeente wil graag faciliteren, maar misschien verwacht je al wel een hele oorrol van de gemeente. Sander, stel, wie is de inwoner van deze gemeente? Dat best net, maar wat zou dan die antwoord kunnen wijzen bijvoorbeeld op deze vraag? Nou, er zit een groot verschil in wat inwoners willen. Er zijn sommige mensen, dat zijn doe-het-zelvers, die willen zelf gewoon de maatregelen soms zelf ook wel isoleren. Er zijn ook andere mensen die willen zo vol mogelijk ontzorgd worden. Ja. Dus die zeggen van, gemeente bepalen maar voor mij en dan voer het maar terug. Ja. Dus wil ik graag weten van de meesten van wat meesten gewoon graag faciliteerd worden door de gemeente, meer ondersteunen en hetzelfde van. Ja.
Of we zullen even dat het echt volledig ontzorgd wordt. Ja. Ja. Nou ja, de eerste die oppopte weer gratis geld. Hè? En dat is natuurlijk, nou ja, ik denk dat het meer in de vorm is van een soort van lening die het weer omkeert, maar dat het net al te volle zin kost. Hè? Dus dat ze het even voorzist. Dan weet ik net hoe de gemeente ervoor zit dat we dat samen even dwang kennen. Al het warm maar even wat gratis hield. Wat vrachtwijntjes in daarin? Nou ja, zo makkelijk til te redden. Het is wel een heel groot begrip, maar als ik zeg naar die duurzaamheidslening, de rentes daarvan die zijn zo leeg, dan has bijna wel gratis hield. Ja, nou, heel mooi dat je het zegt, want ik denk dan, als Jo net zei, dan zei ik het even, want die zitten er volgens mij wel aardig in die duurzaamheidslening. Hè? Dat is wel een mogelijkheid die er is. Dus dat is wel hartstikke mooi. Welke rol verwacht u van de gemeente in de warmtetransitie? Een plan per wijk. Nou ja, hier zit al heel mooi even support en begeleiding. Hè? Dus dat is eigenlijk even het verhaal van faciliteren, denk ik. Hè? Ja, met name die rol die ook naar de energietransities, maar ook naar inwoners kunnen we dat Precies. doen via het duurzaam bouwloket. Dus er zijn diverse instrumenten daarvoor beschikbaar. Ja, precies. Nou, en het woord wat het meest oppopt is subsidie, het grootste woord, is het meest gereageerd. En ik denk dat dat mogelijk is. Meestal kunnen het al omvregen. Ja, en dan maar je op duurzaam bouwloket zijn, hè? Ja, precies. Duurzaam bouwloket, nou ja, goed. Maar dat betekent dat het goed in elkaar zit, dat het in die zin goed gefaciliteerd wordt. Maar het is wel even heel mooi om te zien hoe het mensen hier reageren. Hè? Dus de regie pakken. Hè? Ik een opmerking die zoekt de bewoner op. Hè? Nou ja, goed, dat is natuurlijk nou wat lastiger. Hè? Scoren zo'n, dat we natuurlijk na het warmte maar de mensen in gesprek. Daar gebeurde dat al. Ja, maar we verwachten dat we binnen die 8 jaar wel weer ze met z'n allen Ja, aan tafel zitten, zeker, toch? zeker. Daar ga ik zeker vanuit. Dus Ik hoef net zo heel lang meer op wachten, denk ik. Nou ja, en het leuke is dat de meesten natuurlijk ook schenken van, ik zal even zien welke, de meeste meisjoggen naar deze uitzending. Hier is nou, maar hier is ik terug te zien, hè, deze uitzending via het kanaal van RTV NOF. Tenminste, dat verwacht ik, dat doen ze altijd heel goed. Dus het is bij deze ook zeker dat deze uitzending nog even terug te zien is. Dus dan kun je hem alsnog even nijsjen wat je precies dwang kennen. En wat je van de gemeente verwacht je maaien. En dat is best wel een prot. Dus nou ja, goed. Het grootste wat de meeste verwacht je is subsidie vanuit de gemeente. Daar zijn de bepaalde kanalen voor, dus dat komt wel goed. Welke mogelijkheden ziet u voor zonne-energie? Dus welke mogelijkheden ziet u voor zonne-energie? Via menti.com en dan de code 946-9308. Als je nog net mij doet, dan kan het nog steeds. Dus dat zou wel leuk vinden dat je dat ik doe. Welke mogelijkheden ziet u voor zonne-energie? Ja, daar gaan we natuurlijk al even nog horen. Sander had uitgebreid verteld hoe de zonneladder en hoe je dat volgt. Nou ja, er is al even zijn, Gerben, de zinnengrijders in uw mooie landschap. Dat willen we eigenlijk net. Er zijn wat orenalternatieven. Deze vraag. Klaas. Ja, als wij Jacob kijken, Klaas, ja. Ja, ik denk al, hier reageert net, maar het is natuurlijk Jacob Klaas, ja, sorry. Kijk, de mogelijkheden, wij weten natuurlijk dat de daken geschikt zijn en dat er infrastructuur geschikt is. Ja. Maar infrastructuur en daken, dat is een beperkte capaciteit. En Ja. we hebben een opgave die we hebben doorgerekend dat we uitkomen dat we 24 hectare nodig hebben. Ja. En ik zie hem al komen zonder daken op bedrijfspanden. Ja. Ja, dat is erg interessant om dat te organiseren. Maar we moeten ons ook beseffen dat van de bedrijfsdaken, die zijn vaak groot, maar die zijn zo ontworpen dat ze net een beperkte hoeveelheid sneeuw in de winter kunnen dragen. En dat ze dus geen draagkracht hebben voor zonnepanelen. Nee. Dus op het moment dat we die grote bedrijfsdaken gaan benutten, dan betekent ook dat we meer investeren moeten in de draagkracht van het dak. En dan wordt de business case van zo'n ontwikkeling alweer heel erg slecht. Ja. Ja, en wij willen toch ook, we willen energie opwekken, maar we willen ook, om de lusten en de lasten te kunnen delen, willen we er ook nog wat geld aan verdienen. En dat is een lastige afweging bij die grote bedrijfsdaken. Ja. Ik zeg niet dat het niet kan, Nee, maar dat is de reden waarom we nog niet op Een alle afweging. daken Ja. zonnepanelen hebben liggen. precies. Even zien, welke mogelijkheden ziet u voor zonne-energie? Hier zegt iemand, Liander, die maakt onder het werk. Er zei hij hier van carports, van parkeergelegenheden. Dan weet ik net of we hier zulke grote carports hebben, parkeergelegenheden, dat het ik echt wat op zal smieten. Maar dat kan ik even nou wat moeilijk inschatten misschien. Industrieterreinen benutten. Vooral dus daken op bedrijven, collectieve inkoop. Dat wordt even zijn, geen weilanden van boeren. Hè? Dus dat onderstreept eigenlijk al wat er op het begin al zijn is. Langs de weg in bermen. Hè? Daar ga je eigenlijk al iets toe zijn.
Ja, dat just wel hier en daar. Hè? Dat vooral ons snelwegen, die hellingen van die viaducten, dat Precies. daar zonnepanelen op zitten. Frankrijk, just het protten. Ja. Ja, en ik zeg, ik steen iets voor op wetter, hè? Dat is ook wel naar. Precies, ja. Als er ergens een mar haast, daar zoekt zonnepanelen op wetter, die leveren vaak ook iets meer op, hè? Door die weerkaatsen. Weerkaatsie natuurlijk, ja. Ja. Nou goed, hele interessante reacties die we binnenkrijgen via de Mentimeter. Dus dat is hartstikke leuk. Nou ja, goed. Ik zit even naar de tiert en qua wat we zijn van, die willen wij nu praten. Misschien straks nog een paar reacties in de chatbox, dus ik wil eigenlijk voorstellen om naar de laatste vraag te gaan. Nou, dat is een heel leuke vraag. Wat vond u van deze uitzending? Dat wil ik natuurlijk heel graag weten. Wat vond u van deze uitzending via het kanaal van RTV NOF, maar de geerkomsten onder de vlag van Scores On en dan met name gericht op een duurzaam Dantebediel, de energietransitie. Hoe heb je dit ervaren? Vind je dit een prettige manier? Vind je dit leuk? Of zeg je van, nou, dat maakt oors. Al je horen meesten, nou dan maar we zien hoe we dat oplossen. Dat komt ook wel weer iets voor. Maar goed, reageer vooral even, laat even weten van wat je ervan voelt. Informatief, zou ik er even staan. Nou, dat is leuk. Leuk, interactief. Nou, dat vinden we denk ik heel belangrijk om te hebben. Ja, zeker. Ja. De bedoeling is dat we merken kunnen dat we voldoende ruimte houden voor uw inwoners om mee te doen. En ik hoop dat we dat een beetje uithalen kunnen. Ja. Want je kan wel zeggen van, nou, wij nemen de inwoners mee in het hele verhaal, maar het moet echt concreet worden. Het Precies. moet echt gebeuren. Nou ja, dat maken we straks natuurlijk ook nog zien in de verdere uitwerking. Daar gaan we echt dus best voor doen. En het is wel fijn om te weten dat mensen vinden dat ze voldoende ruimte hebben om hun ding te zeggen. Precies. Ja, want het kan natuurlijk deze keer, of al langere tijd net, maar het kan net op een andere manier. We kennen net het warmte, we kennen net in deze zaal al je mensen nodig. Dus dan is het fijn dat mensen op deze manier meidwang kennen. Goed en duidelijk. Grappig, bedankt. Nou, dat is ook leuk. Heel goed. Prima. Nou, prima. Liever windmolens dan zon. Leuk meepraten. Betrokken. Dus nou, ik denk dat het hartstikke mooi is om even te zien op het scherm hier wat mensen ervan voelen. Goed, nou ja, dan zullen we nog even naar de reacties die eventueel binnenkwamen in de chatbox. Dat is nog even een vraag van, is het mogelijk om collectief in te kopen, bijvoorbeeld het inkopen van duurzame apparaten of het isoleren van spouw? Kun je dat ook duurzaam of kun je dat ook collectief inkopen? Ik weet niet waar daar even een antwoord op Jan kan, maar... Ja, er zijn diverse regio's waar dat gebeurt. Ja. Met name de spouwmuurisolatie is eentje die wel gezamenlijk wordt ingekocht. Dus dat is een goede optie. We zien dan ook dat de energiecoöperatie, ja, daar heb je hem weer, dat die dan ook de initiatieven pakt om dat te organiseren. Precies. Maar er zijn ook andere organisaties die het oppakken. Er zijn ook commerciële organisaties die het oppakken. Dus dat is net waar de voorkeur naar uitgaat. Maar het is mogelijk. Het is een mogelijkheid. Precies. En het gebeurt veel in het land, dus blijkbaar is het ook voordeliger. Ja, nou hartstikke mooi. Nou, voor de rest de vragen, want wie moet er dan ook naar een einde van deze uitzending dan natuurlijk. Vragen die het al je stelt binnen via de chat, maak de reacties van de Mentimeter, alles wat we hier een beetje, de meesten gaan even meiskreunen, dat wordt al je netjes op Marie gezet en die worden deze week al je nog beantwoorden via de website van de gemeente Dantebediel, dantebediel.frl. Dat is de website waar het dan op te vinden is. Er zult vast en zeker van de homepagina een linkje staan naar de beantwoording van die vragen. Ja, de rest me eigenlijk iedereen ontzettend te bedanken voor je aanwezigheid in de studio. Hartstikke mooi. Wethouder Gerben Wiersma, tevreden ik? Ja, dik tevreden. En ik wil in ieder geval ook de inwoners die mij die hier tiger van bedanken, want daar ben we heel blij om. En wij hopen binnenkort weer meer voor u te litten en mensen weer uit te nodigen. Dus ik hoop dat men het verder vertelt aan, zodat we nog een grotere groep hebben en een grotere groep bezien kennen. Maar in ieder geval, de mensen die nog mij die hartstikke bedankt. Ja, hartstikke mooi. En natuurlijk Sander, dankjewel voor de inbreng. Deze Janne uitleg over alle onderwerpen. En natuurlijk ook Jacob Klaas. Voor de heldere uitleg van alle onderwerpen, beantwoording van de vragen. En nou ja, nogmaals, wat net beantwoorden is, dat is, ik zal even naar die camera, maar denk ik dan, dat is dan, even zien welke kant ik, ja, nee, prima, nee, heel goed, dankjewel voor het zien naar deze uitzending, dat is hartstikke fijn. RTV NOF, meestal wil ik even bedanken, camerameesken en de meesken van de techniek, hartstikke mooi. Dankjewel voor het zien naar deze uitzending. Mocht je hem nog vragen naar reageren, alsnog een letter op een moment. Dat kan altijd via dantebediel.frl. Voor nu zeg ik
tot de volgende keer en tot misschien weer een volgende uitzending in het kader van Scorerzone in Dantenbedeel. Ontje.